Ja, lieve kijkertjes, u herkent het al, het is Amersfoort. We gaan naar de slam van Gijs de Haarde. Ja, villa de finale maar liefst. Helaas is het... ik ben iets later, maar ik zie al wat dichters buiten staan. Dus het is echt een leuke mensen om er nog komen. Kijk, daar heb je Roop. Roop er ook nog, dat zie je. Hey. Hey, hey. Maar we gaan zo verder. Beter afschudden. Maar waarom ze je nou geen hand willen geven? Ik zou het niet raden uit je beperkte keuzemogelijkheden. Stone met Carlos Castaneda. Op dit moment, nee, dit moment, nee, dit moment, stop. Op dit moment voelt mijn hand, op dit moment voelt mijn hand alsof hij er echt is. Ik bedoel, op dit moment voelt mijn hand als meer dan een concept, perfecte verbinding van vlees en gedachten, goddelijke manifestatie, huwelijk tussen hemel en aarde. Gedachte van God die met boetseerklei speelt. En kijk hoe hij beweegt als een tijger, als een vinvis. Mijn hand, mijn lieve, lieve hand. En dan hebben we het over mijn neus nog niet eens gehad. Het gaat heel snel, 4 minuten. Het laatste gedicht alweer, les 1 tot en met 4. Dat kan korter, scherper, pijnlijker. Maar heb je al pijn? Nee, dan is het niet goed genoeg. Hup dat trio in les 1. Oefen wat puntige woorden, naal, tand, toren, spits, askegel, snavel, kom. Zing ze desnoods. Gevoel van de naald onder huis, haar tanden in je nek, de torenspits die impotent dreigt, de askegel die wacht op beweging, snavels die pikken aan dode ogen. Maar heb je al pijn? Nee. Hup dat trio in les 2. Dof stompte ik haar tanden los, maar ze had gewonnen, ze wist het. Het was in de naald die haar naam onder mijn huid, haar tanden in mijn nek, de askegel waardoorheen ze me brandde. De torenspits die zwijgend toekeek hoe ze een vogel doodreed. En ja, snavels kraken. Maar heb je al pijn? Voel je al pijn? Wees de pijn, laat de pijn stromen. Les 3, schaven. Ze ging omdat ze niet anders kon, ze ging, ze kon niet. Maar het lag niet aan mij, het was iets in haar dat kapot was. Het lag aan mij, het was kapot. En toch wist ze dat we voor altijd die speciale connectie zouden blijven houden. Ze wist de connectie voor altijd. Goed, nou, het ging soepel. We komen er wel. Les 4. En terug jij, happen naar die kern. Het glas half vol, de kledingkast, het bed. Alleen is de opmaat naar overschieten. Die 80-jarige stiekem masturberende man op het 4-manszaaltje zonder bezoek. Alleen is dat gat waarin illusies verdwijnen. Waarin je vastzit als de aap met de pinda in zijn knuisje. Alleen is willen bellen, maar liever nog verrekken. En nooit, nooit zeggen het is 4 uur 's nachts. De wereld vergaat en ik kan nergens heen. Dankjewel. Straks 4 minuten, Wibo. Ja. Ja, heb je goed getimed, vriend. Neem je ook een derde weg mee? Voor, ja, we gaan er allemaal vanuit dat ook jij de tweede ronde haalt, maar... Er gaan wat mensen afvallen straks. En dat is... Altijd heel spuiter. Nou, doen wij hier niet aan van die reality drama momenten dat we elkaar allemaal gaan huggen. Van al het jammer dat je weg moet. Want dat doen we niet. Dat betekent gewoon dat jij door bent. Dus zeg maar ja, kutje hoor, zeg maar gewoon volgende keer beter. Toch? Hé, hey, ik vind. Ah, ze schudt haar los straks. Dat gaat ze niet kennen, toch? Jullie weten al, hè, waar ik het over heb. Hè? Jullie weten het al, hè? Jullie kennen haar al, hè? Ja, ze volgt een Research Master Literatuur en Cultuurwetenschap. Ik heb ook niks mee, ga je maar dichten. Ze stond op handen op Weerwold en dichters in de Prinsjestuin. En nou, we stonden ook een paar keer samen. Vandaar al, ja, overal eigenlijk in Nederland. Hè. De organisator van Holland's Next Top Poet. Ze houdt van sushi, strips en haha. Ze is fan van de dichter C.O. Jellema. En ze heeft ooit iets uit zijn tuin geleend. Bij wijze van collectors item. Dat is gewoon gestolen, toch? Of heb ik het mis? Maar volgens mij heb je een excuusgedicht zelfs voor hem gedaan, hè, hoor.
Oh, nou, misschien gaat ze het nog doen. Nog even een heel applaus en een dekbeest! Pas op jullie portemonnee, jongens, want ik ga hem echt stelen vanavond. Sok kapot. Afgelopen dinsdag was ik in de war. Trok ik kapotte sokken aan en pas na het leegeten van 15 rolletjes Dextro Energy ging het weer. Ik stel me ook altijd veel te veel dingen voor. Hoe haar handen in het laken klauwen, de vingers wit oplichten, de knokkels waarover huid zich spant als een pooltent knokkend tegen een wereld waartegen niemand is opgekweekt. Ze knikt, geeft me een foto. Er staan lijnen rond haar mond. Ze lacht tussen haakjes. En ondertussen is mijn teen, het gaatje in de sok, volslagen kwijt. Basisvorming. Ons biologielokaal lijkt een geraamte. En wij zijn rechtopgezette dieren met vitrineglazen ogen, wachtend op straks, dat we straks tot de bel gaat. En boven onze hoofden hangen kaarten met spijsvertering en doormidden gehakte geslachtsonderdelen, duizeling. We zijn een DNA-verwekkende wenteltrap. En dan is het pauze op het schoolplein. En in de hoek van het fietsenhok overleert een meisje. Een jongen met zwaar behaarde armen gaat voor haar staan. Of zij wel eens televisie kijkt. Voor iedereen met krullen. Scheer je krullen weg. Mijn vingers kunnen ze niet meer tot ringen maken. Ik zal het oog van de schaar om mijn ringvinger dragen, zodat er nog iets was. En de schaar rust dan dichtgeklapt op de bedrand, de grond bezaaid met donkerrode lokken, staalkleurige banen, ouderdomsroest spoelt door de gesnoeide haren en mijn hart slaat staal. Het enige dat me laat ademhalen en de zekerheid dat alles stopt, dat iedere vinger kaal zal zijn. Proef ondervindelijk slikte ik een kersenpit in en spoelde hem daarna weg met pokon, want je weet het maar nooit. En ik ging liggen op de grond, terwijl de wolkjes blaten, begroef ik mijn vingers in de aarde en er brak een nagel af. En ik voelde hoe de wortels door mijn darm schoten, of het was die broccolischotel van gisteravond, zeker weet doe je het nooit. En na een paar dagen stond ik boomloos op, bij twijfel moet je het toch eigenlijk wel doen, dacht ik, en vertrapte tijdens mijn aftocht een struikje waaraan 10 nagels bloeiden. En tot slot het gedicht dat ik heb geschreven omdat ik iets heb gestolen van C.O. Jellema. Vlak nadat meneer Jellema in het stof terugzonk, stond ik in zijn achtertuin te Groningen. Het was een schiereiland van een echo-oude woning en heel langzaam spoelde zijn laatste gedachte weg over zijn tuinpad, dat hij met tientallen schelpen had ingelegd. En ik stond daar. Ik wist me door een medeplichtige sering beschut. Ik heb gebukt en plukte uit dat mozaïek van de zee een heel klein, opaalblauw schelpje. En ik nam het met me mee. Het was zo'n verstild fossiel, geribbeld zoals zijn gehemelte was, door een tongroze weekdier naar de vloedlijn gebracht om te belanden in de branding van mijn hand. En tegen mijn oor sluit een kalk en vlees zich tot een suizen met daarin zijn stemtest. En golven van geluiden veranderen in versen tot de schelp op het papier is leeggelopen. En worden dan versen opgezogen door jullie oren en ruisend in jullie hoofd. Dank u wel. Ellen Dekwit. Ja! Dat betekent. Ik ga het zelf weer aan. Doe het dan.
Ja, als het goed is, de laatste, nou die is er. Zullen we dan eens kijken wie er niet is? Zullen we even kijken wie er niet is? Wie is er niet? Martin Beversluis is er. Martin Beversluis is er! Kerel! Kom je net binnen? Nee hoor, ik ben er al uit. Oh, gozer. Nou, maar dan komt eerst dus die andere, hè? Nou, tof dat je er bent, gozer. Oké. Super. Ja. En, nou ja, het is een hele lange... Hele lange... Dichter, essayist, publiceerde daar. Twee zoons, bijna drie, zie... Oh, dat is wel leuk. Hij heeft twee zoons, bijna drie, en ziet er nog merkelijke verder. Hij kan worden weggeroepen. Hoezo? Is het bijna zover? Nou, laten we snel doen dan, jongens. Hij heeft twee zoons, bijna drie, en ziet... Een opmerkelijke vergelijking met poëzie. Ze schreeuwen soms net zo hard en onverwachts in zijn hoofd. Sluimeren soms dagen een stilbeeld rondom zijn netvlies. Roeren en raken, vervelen en vermaken ze. En er komt er nog één bij. Nu dus vanavond, misschien wel binnenkort. Zijn helden zijn Hugo Claus, T.S. Eliot, F.A.T. van der Heijden, Bruce Springsteen, Willy Wonka, Gijs de Haar en Willem... Geef een applaus, geef een ruimte! Sowieso jongens, twee kinderen en dan doe je er nog één. Nog een applaus! Nacht. Eén. Ik kreeg ogen van een onbekende. Ik leunde tegen alles wat ik scherper zag dan in de nacht ervoor. Ik brak mijn handen aan de randen van het glas, al om alles wat ver weg en verder weg was. Bloedend reikte zij die jou. Jij leerde mij talen, om barrevoets te dwalen door modderige woord. Jij en ik, alleen, vlijmscherp en onoverkomelijk. Nacht 2. Over bruggen, talen, langs volkeren en velden, sluipt de nacht, op zachte zonen, langs bronnen die wonden genezen en het grootste verdriet. Hij lest dorst en stilt de trillende maag, aait de manen van de barnstenen merrie, zijn zoeklicht, zijn talisman in het ritme van de ademende zee. Hij regent de dag uit, druipt langzaam over het uitzicht, over steeds zwarter graan dat op zuchten zeewind zweeft. Hij brengt dromen in goud verpakt, waarin wij zwerven, zwemmen, zwijgen, desnoods van geluk. Nacht 3. Achter de gesloten poort in onze wal, waarvan het klei onze rug krom trok, onze handen vermurfde, aan de pijl die viel in de laatste boom die schaduw bracht, brandt ons waanbeeld op een vurige sokkel. Hier graven wij de doden op, wekken ze in grote plassen, eude vie. Het kadaver van de dag stinkt hoe meer het slinkt en zinkt in de holle krochten van de nacht. Die dwars door poorten beukt, langs wallen en de wachters van zinderende zielen van de jonggeliefden en onvolprezen priesters. Hij plundert, hij dondert, hij raast, stoot beelden stuk, slaat maagden dood en trapt het lijkvocht uit gelooide longen. Maar wie lief heeft,
vlucht niet, maar vecht. Slaat de armen om de armen van het jongste kind. Vangt zijn woorden en wendelt ze in wind. Wind van het verlangen zich te verliezen in waarheid. Sluit na mij de poort. Sla met mij dit glas stuk en achterover. Op de houten vloer, waar wij ons veilig weten. Waar wij trachten de nacht te laten ontslapen. Gozer, neem nou even je bergen even mee. Kijk, van de Algemene Boekhandel heb je die. Op de lust. Vier, hè? Nou, ja, nou. Oma Cor is weer onder ons, dat is wel duidelijk. En zij is jouw gunstige gezinsvriend, want jij was er nog niet. En ze legt gewoon jouw naam helemaal onder in de hoed. Dat doet oma Cor, doet dat gewoon. En ja jongens, dit ga ik allemaal helemaal niet voorlezen hoor. Want een hele saaie bio schrijft hij altijd. Een hele saaie bio. Hij maakt wel hele mooie bundels. Met ook geweldige illustraties. En ik weet zeker, zijn laatste bundel heb ik ook met allemaal zeefdrukken, geloof ik. Hè? Willem, jij hebt hem ook toch? Willem Donner, jij hebt hem ook, hè? Geweldige bundel. Heb je er wat bij, Martin? Ja. Nou, ik ga verder niet weinig vertellen, mensen, maar dit is gewoon, dit is gewoon jazz op het podium. En dan met poëzie. Dus ja, wat moet je er verder van zeggen? Ik kan niks van zeggen. Geef me een heel hartelijk applaus. Dat is gewoon een meester. Ja. Huh? Toch? Martin Beversluis. Dank je wel. Goedenavond. Ik begin met een gedichtje dat heet De Kluizenaar. Hij heeft aan beide kanten van zijn deur een deurmatje geplaatst. Het is zo'n burgerlijk deurmatje waar dan ook nog welkom op staat. Zorg dat je welkom bent als je binnenkomt en even welkom als je gaat. Hij heeft aan beide kanten van zijn bed een speaker neergezet en als de eenzaamheid van links komt, dan bestrijdt hij haar met rechts. Vaak bereikt hij moeizaam evenwicht, wordt hij het stereo maar net. Hij heeft aan beide kanten van zijn ziel een hekwerk opgericht waar bijna niemand doorkomt. Als dat lukt, verliest hij zijn gezicht. Van achter dat hek schrijft hij brieven in de vorm van een gedicht. Ademhalen. In mijn tijd als tsunami had ik geen troost te bieden. Ik kon slechts voortrazen, vernietigen en uitwoeden, want dat was mijn aard. Niet lang daarna muteerde ik tot vogel, griepsprong over van dier naar mens. Ik verraadde mijn bedoeling al toen ik een hand gaf en begroette met een glimlach. Demoniseer me tot halfbakken filosoof en ik muteer met die woorden mee. Er is immers geen reden mogelijk zonder passie. We kijken naar ieder naar het universum vanuit de gevangenis van het denken. En als je ooit vrijkomt, kun je opgelicht ademhalen. Rijpen onder invloed. Zo schaamteloos romantisch, tedig, tepel streelt je egel, staart je schaats, krast over vers gevroren ijs, een auto ontploft, een dichtbevolkte wijk. Rijden onder invloed, vrijen als een verliefd paardje, driemaal in de rondte knippen als een roestig schaartje. Massieve hartstilstand in het ziekenhuis, laatste ronde rijdt door het ovale stadion, beter besteed dan flauwe grappen. Behoudend, boosheid die opkomt in een ernstig verstoorde relatie. Je praat en het ontlokt nog geen enkele emotie. Al het gevoel is weg en één oogopslag. Ik begrijp, ik fok je op. Ik had dit sowieso waarschijnlijk beter tegen een bushokje kunnen zeggen. En dan de laatste. En die ga ik eventjes van papier doen. Max doet niet aan bijna dood ervaringen. Ik wel, bijna dood ervaringen. Nog nooit heb ik het zo helder gezien. Ik ben dood. Ik verliet mijn lichaam 8 minuten geleden en nu hang ik daar. Nog een paar minuten lang heb ik een keuze. Ik zag het nooit helderder. De cirkel die iedereen met iedereen verbindt. Cirkel van licht dat tegelijk golf en deeltje is. Ik begrijp volgens mij het leven nog net. Zwaartekracht trekt me net op tijd kennelijk weer het lichaam in. Keuze gemaakt en in zekere zin ook afgesloten. Waarschijnlijk houd ik hier aan alleen een coma. Dankjewel. Martin, Martin ook voor jou uiteraard. Ja, lekker publiek krijgen van BNF. Van de Algemene Boekhandel. De rest weg. Ja. Nou jongens, dat waren ze. Wie heeft het programma? Oh, hier ligt er toevallig een programma. En, ja.
Ja, jongens. De band komt in de tweede pauze. Dus wat gaan we doen, jongens? Nou, we hebben pauze. En jullie hebben allemaal zo'n briefje. En we hebben nu allemaal alle dichters gezien. Hebben jullie ze gezien? Weten we allemaal de namen? Of moet ik ze nog één keer afroepen dat iedere dichter even gaat staan? Ja. Oké. Gerben de Ruiter, ga even staan. Dus wie Gerben de beste vond, stem Gerben de Ruiter. Mara Joustra, ga even staan. Mara Joustra. Suzanne Hillena, zij beet het spits af. En zij is geweldig. Zij wordt nog zeer getalenteerd, nog veel getalenteerder. Martin Beversluis, hij eindigde net. Ja, dus wie Martin tof vond, nou kruis Martin aan. J. Kast, de man uit de Vlaamier. Hoe zit dat met de term? En dan hebben we, Roop. Wie Roop tot winnaar van het publiek wil verkiezen, stem Roop. Ellen Dekwits, de vrouw met het geweldige haar. Jurgen Smit. Ja, kijk hem, dat is Jurgen Smit. Wie Jurgen Smit wil, kruis Jurgen Smit. Robin Veen, de man van Verstierenwetten zit hier. Wie Robin Veen wil stemmen, stem Robin Veen. Max de Roe, onze activist uit Den Haag. Ik hoorde dat hij deze week nog op het Binnenhof in de Fontein heeft staan plassen. Klopt dat, Max? Ik heb dat gelezen. Nou, was de hoofdvijf. Bijna. Nou, en dan de man van, die ik zelf zo leuk vond en ontdekt heb. Dat is weer veel veer in mijn eigen kont. Maar ik vond het leuk. Wino Kosters, ja. Dus mensen, jullie wel te stemmen. En ik kom de briefjes ophalen en de jury gaat in beraad. De jury gaat in beraad. Er gaan 7 dichters door. De muziek gaat aan. Bestorm erbij en lekker roken. En we zien hier elkaar weer. Wanneer zien we elkaar hier weer? Om 9:10. Ja? Alright. Staan er nog mensen te roken, Theo? Zeg maar dat we doorgaan, hoor. De jury is eruit. Kom eraan. We have reached the verdict, Your Honor. Has the jury reached the verdict? Yes, Your Honor, the jury has reached the verdict. De jury is eruit, toch? Wat doen ze nog? Richard? Plassen? Oké. Has the jury reached the verdict? Yes, Your Honor, the jury has reached the verdict. Nou, zijn we allemaal binnen, Theo? Is iedereen binnen? Heeft iedereen zijn plek gevonden weer? Ja? De jury is eruit. Helaas. Straks, ik kan alvast de vooraankondiging doen, jongens. Straks in de tweede pauze gaan we natuurlijk luisteren naar live muziek. Zoals elke slammersport hebben we ook dit jaar weer live muziek. En deze jaarfinale is dat uit Leiden. Dominee van Zanten. En die gaan helemaal de shit kicken hier vanavond. Die gaan de house rocken, hoe zeg je dan? Let maar op. Maar goed. Dat later. Nu eerst. Is de jury hier nog? Wat is er? Wat? We willen drank hebben eerst. Staan jullie alle drie daar? Nee, ze willen drank. Oké, nou, de jury neemt nog een drankje. Mensen, zal ik een gedichtje doen, alles? Ja, doe ja, iets liefs of iets boos? Ja, boos. Boos, lief. Lief. Perspectief. In perspectief, die? Dus een beetje de slam afkraken, toch? Ja, dat is wel leuk, toch, juist? Ja, zo. Oké. In perspectief. Vooruit dan maar. Een lang gedicht, Mike. Ja. Alles wat ik zeg vandaag heeft geen allerlei betekenis. Het is het oeverloze wiegen op een bodemloze zee van wrakhout dat wanhopig op het wassen van het water wacht. Het is als dansen op een koord en dat je feitelijk niet danst, maar treurig aan een touwtje hangt als een boer met kiespijn lacht om wat zich naar je stem verlangt.
Het is omhoog gevallen taal van veinzen voor een volle zaal, verbaal geweld, het stelt niets voor, het gaat maar door. Het praat en praat en praat en praat, het bladen van een stervend schaap, waarbij het laten van de wol al lang te wensen overlaat. Het is niets meer dan wat hier staat, een bak oud zeer, wat stroop en stront, de mond vol van vilijn, venijn, waaruit in niet te stuiten vlagen een kinderachtig klaaglied klinkt. Een jas vanuit gewoon de huid, die stom toevallig de hond terecht ongewoonlijk welgevallig overkomt. Ik heb het allemaal gehoord en ben er niets mee opgeschoten. Ik lees nog af en toe een boek, ik zoek een allerlaatste woord, één enkel woord, ik, twee letters, één woord, maar steeds een halve poging. Ja, die is voor jou, Richard. Hè? Dan, ja, dan wil ik nu eindelijk op het podium. Ja, ik ga al even zeggen tegen deze man, dat zei je er straks niet bij, hè? Toen hij het over Sigrid en andere dichters vorige week. Dit is wel de vice-kampioen van Nederland. Ja. Ik wilde niet weten, dat had ik willen winnen. Misschien had hij wel moeten winnen, maar hij was tweede vorige week bij de NK. Dank je wel, jongens. Alsjeblieft, alsjeblieft. Amersfoort. Amersfoort. Ik ga even een bak met clichés over jullie uitstorten. Ja. Natuurlijk... We gaan straks zeggen wie er niet doorgaat. Maar die is makkelijker. Ja, dat is makkelijker met mij. De jury had het vreselijk moeilijk. Dat is echt zo. Want ja, die en nee, toch maar die. Nee, die, nee, dan dan die. Dan, die dan. Ja, nou ja, ze werden namen weggeschreven, weer teruggehaald, weer weggeschreven. Het was een droeve ellende. Maar uiteindelijk zijn we daar toch uitgekomen. En... Nou, we vinden wel dat het, dat durf ik wel te zeggen, dat we graag nog meer slam zouden willen zien in de tweede ronde. En dat de blaadjes verdwijnen. Het heet slam. En de blaadjes verdwijnen van, uit de handen en dat dan de vorm en inhoud dansend samen verder. Kom los, o dichter van uw papier. Oké, verder geen, veel mooie woorden gehoord, maar ik besluit ermee te zeggen dat niets doorgaat. Niets doorgaat. In chronologische volgorde. Dan gaan we vanaf bovenaf. Ja. Suzanne? Helena, geef haar een applaus, Suzanne is niet door. Maar haar ster zal nog verder reizen. We gaan dit. Suzanne, ga zo door. Je hebt veel fans, je kan goed schrijven, je bent nog jong. Waar zit je? Waar ben je? Daar ben je. Over. Ga gewoon door, want je gaat als een speer en dat komt heel goed. Leren. Oké. Okay. Suzanne. Ja, oké. Okay. Jee kast, jongen. Oh, jee kast, je gaat niet door. Oh, de belletjes slaan, we gaan niet door. Waarom gaat hij niet door, jongens? Dat gaan we jou niet vertellen. Oké. Okay. Jee, bedankt, hè, jee. Oh jee. Protest? Ja, volgens mij vrij simpel over de uitslag die kan worden gediscussieerd. Nee. Hebben we twee? Robin. Wie? Robin. Robin Veen, jongens, gaat niet door. Zijn Veen eindigt toch vanavond te schrijven. Maar Robin, ik vond het geweldig. Ik vond blij dat je was. En hartstikke bedankt. Waar ben je? En Robin. Tot slot, Wibo. Wibo Kostens, mensen. Oh, de winnaar van de publieksprijs in de laatste slammersport. Ja, ik vind het leuk wat je doet. Ik vond je eerste set ook goed. Ja, het niveau lag gewoon heel hoog, mensen. Ja, laten we het wel wezen. Dus jullie zijn allemaal winnaars. Yay! Om nog een cliché te noemen. Maar goed, dat betekent dat we wel doorgaan. En dat betekent de tweede ronde omgekeerd van de eerste ronde. En dan mag beginnen Mr. Jazz, himself uit Tilburg, Martin Beversluis. 4 minuten. Oké, Mr. Jazz, dan begin ik ook maar met een gedichtje dat heet Jazz. Je vroeg me naar sfeer en toonzetting en ik antwoordde bitter dat het de halve tonen van de jazz waren die ons uit elkaar dreven. Sentimentele storm, ongeveer zoals Maris speelt. Een windvlaag en een witruggier die geen contact, een valkenier tot wanhoop drijft. Een wolk speelt met een gedachte. En aan de zijkant, tegenover een verdwaald zwemmende bultrug, speelt een piano laatste noten, speelt het, ebt weg, sterft uit. Droom. Droom voor een slapeloze nacht, de gezichten van de doden die nog onder ons zijn.
Droom, voor een slapeloze nacht, rouwsluier na nachtvlinder. De familie is al ontboden, het doodsgewaad is van satijn. Droom, voor een slapeloze nacht. De doodsprent is dan getekend, het gezicht voorgoed verstrakt. Droom, voor een slapeloze nacht. De herinnering is straks gezegend, een louterend aura, een bron van kracht. Droom, voor een slapeloze nacht. Een droom, voor een herinnering. Dan gaan we dronken worden. Zoemt het bij de blauwe lucht, de droeve blik voorbij. Het kotsen in een emmer hoort dus blijkbaar ook daarbij. Het is dat fijne ongetemde van de jeugd zo fris en vrij. En als de nachtegaal de hamer draagt, dan heeft de mus een jointje bij. Waarna het zoemen steeds meer toeneemt tot de maag ofwel de lever geen plemoffers meer wil. En besluit iets terug te geven. En die emmer, ja die emmer komt zo ook nog wel van pas voor een kwart gevuld met kots. Waardoor zichtbaar wordt wat was. Dan doe ik er nog eentje en die heet eerder dan de herinnering. 25 jaar eerder droomde hij zich een gymzaal in, waar de slingertouwen dreigend op hem afkwamen met handen op de plaats waar hij normaal de knoop legde. En die handen sloegen hem één voor één voor één voor één tot hij zwetend wakker werd en om zijn moeder riep. Maar die kwam niet, want hij was uit logeren. Dankjewel. Ja, wow! Waar is de drummer van de band? Waar is de drummer van de band? Niks gezien toch? Alles is goed gegaan. Wie weet nog de... Ik weet het nog. Ja, hè? Ja, we gaan strak door mensen hier. Want nou, ik kan de microfoon wel zo laten. Hij heeft de standaard ook niet nodig. Yeah! Uit Amersfoort mensen komt hij hier vandaan. Binnenkort vader van 3 kinderen. Wie weet vandaag nog. Gij bent eruit, hè? En dan begin ik maar met een gedicht van mijn jongste zoon. Dat is heel kort. Papa, straks, dat is toch eigenlijk nu. Dan gaan we nu echt beginnen. Nacht 4. Gun mij gescheurde doeken. Natte verf om te gooien, tot alles lichter is. Gun mij een sleetstouw, om natte naakten te binden, tot ik heel zeker weet. Gun mij het gelijk van Paracelsus. Het verzuipen in vlammen van alles wat veel is. Gun mij een heilige driehoek, het sos castoma. Van het geeuwend gat, de temperatuur van het hier en nu maals. Gun mij de gratie, het bonte, het bitter. Gun mij een woud, het wonder van dwalen, het splijten van stammen. Gun mij de regels, druppend als tekens, zuchtend als woord. Gun mij de dageraad en wat het achterlaat in het liefst van mijn huid. Gun mij houten jaren, gekloofd en gestapeld. En gun mij het vuur. Het tweede en tevens laatste gedicht van deze set. Het is een herschrijving van het gedicht van Jacques Brel, Mijn vlakke land. In poëzietermen noem je dat een pastiche. En het gaat als volgt, ik heb het genoemd Mijn krappe lijf. En ik verzoek daarachter ook het vrijgezellenfeestje even stil te zijn. Dankjewel. Wanneer de winter wint, dwars door mijn lichaam gaat en zachte sneeuw mij als 1000 messen slaat. Wanneer de kerkklok moedig het laatste zonlicht luidt en stramme striemen schreeuwen in mijn huid. Wanneer de storm mijn stem breekt als twijg
en ik bij gratie Gods mijn gramschap verzwijg. Dan vecht dit lijf, dit broze lijf. Wanneer de regen breekt op uitgespreide dijen, op gras en oren tikt in het ritme van het vrijen en van dit luie lijf de wijdse weemoed spoelt. Wanneer het wolkendek de hete lijven komt. Wanneer duizelende dagen grommen van genot en schuchtere schimmen schuiven langs schavot. Dan juicht mijn lijf, mijn mooie lijf. Wanneer de nacht zacht lacht als vrouw. Wanneer de nacht zacht lacht om trouw. Wanneer de nacht mijn grijze landschap is. Wanneer de nacht mijn wijze zotskap is. Wanneer de late uren verzuipen in tijd. Wanneer de late uren druipen van spijt. Dan breekt dit lijf, dit krappe lijf. Maar wanneer de Amstel kronkelt door zomervolle velden, waar zonnebloemen bloeien op de graven van mijn helden, wanneer de koeien loeien in mei en wij dronken dansen in de wei, wanneer de zomerwind door het hoofd gaat van dit kind, dan danst dit lijf, dit lieve lijf. Dank u wel. Ja, jongens, ik kan alleen maar even onderstrepen wat Gerben net zei. Dat als de dichters, het is natuurlijk de jaarfinale, de dichters lopen allemaal op de toppen van hun zenuwen. Dus als de dichters voordragen, of jullie toch vooral dan even vooral aandacht kunnen opbrengen. Toch? Ja, toch? Ja! Ja! Zeg ja! Ja! Oké, dan. Ja, nou, en ze is heel beroerd. Ze zegt, ze zei net, nou, ik ga bijna naar huis. En ze is heel ziek. Ze zegt, Kenny, je bent artiest. Dus, ja, schud je haar los. Even een applaus, Ellen Dekwit. Ja, Gijs, als ik moet overgeven, je zit wel op de eerste rij. Oké. Maar we gaan er met energie tegenaan, mensen. Wie is hier allemaal op de fiets vanavond? Ja. Gedicht voor jullie. Fietsen. Het is zo knap hoe je erin slaagde je evenwicht te bewaren op enkele pinkdunne buisjes die met schroefjes en een klein beetje draad aan maar twee wieltjes zijn vastgemaakt en het enige dat je ervoor hoeft doen is naast je evenwicht te bewaren de bel alleen in noodgevallen aan te slaan. Ja, het kost wat, hè. Maar een melkgebit later schep je er tijdens feestjes over op tot je echt naar huis moet. En daar ga je dan op uiteraard de fiets. En toch even showen dat je ook met één hand kan en dan ook die andere boven je hoofd. Het is net watertrappelen voor gevorderden en dan als grand finaal met je voeten op het stuur en de punt van je neus tingeling en dan zoveel applaus dat wanneer je op de brancard wordt geladen er toch nog heel even door je gedachten schiet hoe knap het is dat je fietst. Verlos. Alles nam je mee. Thuissleutels, verjaardagen, mijn mondwater. Alleen je tandvlos staat er nog. Met een stukje draad buiten het doosje. Het is net zo'n uitgedroogde tong van een aan boom vastgebonden hond. Maar mijn lach straalt. Soms is er een stukje draad tussen mijn kiezen. Omdat ik niet weghaal. En dat de hele dag zacht mijn tong aanraakt. Aan Holland. Zo'n kind roept zijn weggedreven bad eend.
Zeeziek dommelt het op golven, loopt vol in het water, dat over land wil schrapen, stukjes kust slikken. Tot er parels worden gebraakt, dit land rot. Met haar scheermes, zoete delta's, we sluiten dijken af, maar laten ijs smelten, zandzakken vermodderen. Nu is er een kind dat schreeuwt. Springtij sleurt. Ons huis wordt een aquarium, met op de tekentafel een atlas. Alvast Atlantis blauw gekrast. De grootvader die ik niet had. Mijn grootvader lijkt me rond in zijn urn. Hangt mijn jas op naast het familieportret en zijn geweer, terwijl ik schrijf. Dat zijn rug zich recht, levervlekken lopen leeg. Ik maak de tijd, een platgeslagen vlieg, op het pas gewassen raam. Hij neemt me op schoot, vertelt over onze soort. De Hades in de aderen, die alles schoon wordt, terwijl het gat tussen zijn ogen zich vol met inkt zuigt en zich sluit. Hij knikt, gelooft niet dat er in mijn ballpointpunt ook een kogel zit. Ter afsluiting zit ik in de tijd. Ik heb volgens mij verrekend. Eentje. Ik ben bijna afgestudeerd. Ik heb vandaag mijn scriptie ingeleverd. En ik heb literatuurwetenschap gedaan. En ik weet niet wat ik met mijn leven aan moet. Dus vandaar het volgende gedicht. Sollicitatie voor liefdesbrievenschrijver. Soms lig je zwaar bewapend met taal naast je telefoon. En weet je niet meer wat je met al die woorden aan moet. Misschien moet je solliciteren voor geliefden. Misschien schrijf je een brief, zodat ze je ergens willen hebben, met het risico dat je woorden onderweg worden onderschept door een vrouw. Met een peperhete mond en de smeulende blik van God, die woorden op haar eigen wijze vangt, verlangens die je angstvallig in een envelop verstopte. Omdat mensen die iets willen immers altijd een beetje verachtelijk zijn, nee. Ik schrijf een brief, ik vouw hem tot het een vliegtuig is, gooi hem een raam uit over verschroeide grenzen tot jij hem opvangt. En dan leest dat ik dit zeker weet, dat jij dit aan kan. Dank jullie wel. Gaat het nog, hè? Ja? Geef eens spugen. Ja, straks halen we de finale, dan kun je. Ja. Oké, mensen, mag ik dan voor de komende 4 minuten tot het middelpunt van ons universum benoemen? De weledele dichter, ja, waar is die? Hij is ook wel mijn grappie, een beetje. Max de Roer, wat ben je? Gozer! Hey! Hey man, moet je van heel ver komen? Maak je het spannend? Jongen, jongens, mager applaus, hè? Max de Roer! Hey! Knap, hè? Soms smaakt poëzie naar Vinex. Je schudt de klei nog eenmaal lekker op en kijk, het hoofdje is er al. Het oor komt zo. Dat naaien we later nog wel aan. Samen met een kleurrijk bestaan, afgezet tegen oer-Hollands loodgrijs. Allengs krijgt het spek, het wordt eerst aan de randen vet, dan ranzig, tot en met. De multiple vrouw. Kijk haar eens dubbel liggen van het lachen. Zij spartelt niet tegen haar beentjes trappen met het kraaien van plezier om dat ene personage. De anderen, een stuk of 8, al uren in conclaaf, zingt de vanger van de kat een vol octaaf lager en tapt uit Ikea hout een vat een slager. Terwijl zij haar buurman kopjes geeft, slaat haar man zijn lederhozen dijen. Het is behaaglijk binnen, de peteroliekachel snort. Buiten, ja, buiten zwoegt Zeenkammer met zijn paard. Karakters! Wie wil er nog karakters? De stem van de kolenboer schalt door de donkere straat. De laatste figuranten, wie
maakt me los. Er staan er nog 3 op de wagen achter de merrie. Ze gaan nu samen voor de prijs van 2. De kolenboer wil terug naar het bos waar iedereen dezelfde moeder heeft. En de bananenboot kwam van Coma Cabana. Onder ons gezegd en gezwogen, we roken een jonko, ze is kaffa. We droppen nog een pin toe, ik virre die poeta een beetje, een konjo. En eens doet ze het niet meer. Natuurlijk hebben ze die mocho niet gevonden. Met mij kan je niet fokken, man. En die chappie, jongen, die chappie, kiep het daar zo zonder gewicht. Geen moment was ik para, die longen lopen zo vol water. Dan ga je heus niet drijven, weet je. Ik ben zo fucking weary. Hoe dichter je bij mij komt, hoe dichter bij de haaien. En dan staan we tot besluit nog even stil bij alle dode dichters, bij een speciaal de dood van Mies Bouwhuis. Dat is niet cynisch bedoeld. Namen die we lezen in de sterflijst van de dag, het zijn altijd de verkeerde. Nooit heten ze Jan Peter, Rita Geert of André. Voor mijn part was het Femke geweest, nee. Lezen we godverdomme weer van Mies. Nou, eerst al Jan en Hugo, Dirkje het, en anders is het Adriaan wel van het Parool. En dan zal je altijd zien dat morgen ineens wel de naam van een klootzak opduikt en dat ik er dan niet ben om die te lezen. Dankjewel. Ja, Max gewoon. Dankjewel, Max. Ja, jongens, ja, dat is wel slim, hè? Hé, hey, we gaan er door, hè? We zijn over de helft. En we gaan door met de dame waarvan we allemaal natuurlijk hopen dat ze Damocles gewoon weer een nieuw leven gaat inblazen. Ja, toch? Ja, maar wie wil Damocles terug, jongens? Hé! Hey! Nou, bij haar moet je wezen, dus. Maar aan jou, Stra. Woe! Ja! Vergeef me dat ik niet loskom van papier. Ik hou van papier. Aafke. Omdat we zo weinig nodig hebben. Dat ik en dat jij dan. Dat ik als je jarig bent zorg dat je huis schoon en versierd is. Er alleen maar leuke mensen zijn. En ik je moeder stiekem malbier geef. Zodat we feesten totdat jij in slaap valt. Dat als het dan nieuwjaar was en jij had niet zo'n goede dag. Dat ik dan zout over de oliebollen strooide, zodat jij kon zeggen, zo is het ook best lekker, en ze gewoon niet hoefde te eten. Dat als liefde sneeuw zou zijn, ik jouw omdraaistolp vol zou stoppen met alle witte snippers die ik vinden kon, zodat het in jouw wereld altijd sneeuwde. Droommeisje. Dit lichaam neemt je op, het dringt je naar binnen. De rivier die zo net nog je bestemming nog te raden overliet, wordt gulzig opgeslokt. Van het meisje dat je binnenzuigt, kan je zeggen dat haar ogen trekken. Haar dorst onlesbaar is, maar verder is haar hart als stortbeton. Weldra tol je als een op de grond geslagen vlieg in maagzuur rond en drijf je tussen etensresten. En je bedenkt dit speelt zich af als iets dat zij heeft doorgeslikt. Pas later lijkt je oog vertrouwd met deze buitennissigheid. Wanneer de kamer zich herstelt, zelfs van het meisje is geen spoor. Het lijkt alsof je het gedroomd hebt, al is dat, meen je, ongehoord. De Portable War Memorial. Zij eten hotdogs terwijl het leger binnenvalt. Iemand verstopt zich in de vuilnisbak. De anderen verlaten het terras. De parasol staat scheef. Hij hangt voor de klok. Een hond zit op het zebrapad. Vlak voor het moment. De blikjesautomaat is leeg. Het tafeltje valt om. Vet druipt van de ramen. Maar zij eten hotdogs. Laatste.
Mooie zwarte vrouw, als jij nou op een stoel, een klapstoel. Dat ik dan die klapstoel wit, dat ik dan alles wit, dat ik dan witter dan wit, dat ik een witte vuilnisemmer vol witte verf wit. Alles verf. Grondverf, klapstoelverf, alle murenverf, hele kamerverf, vuilnisemmerverf. Wat zal jij dan? Mooi zwart. Dank jullie wel. Nou ja, Joost, mens. Ik heb nog twee dichters gegaan, ik weet ze nu uit mijn hoofd. Ik heb ze net uit mijn hoofd geleerd. Ik heb volgens. En ik vind ze allebei even goed. Ik ben echt fan van beide. Al vanaf het begin. Al, eigenlijk. Niet altijd, maar meestal wel. We gaan beginnen met de eerste. Geef hem een applaus. Jurgen Smit. Ja, ik weet best wel wie hij is. Jurgen, wel de statief hebben, hè? Ja, hè? Dode dichtersalmanak. Ik heb nog een stukje 8 mm film van oma, haar derde vakantiedag, de Oostenrijkse Alpen. Dat ze in zichzelf pratend afvraagt. Dat ze zich bij het openen van de gordijnen in zichzelf pratend afvraagt waarom die klotenberg er nog steeds staat. Want als poëzie geen heimwee is, wat is het dan? Momentopname. Terwijl ik kreumels zeg en jij het mes aflikt, belt er niet vermoedend iemand aan, gevolgd door stilte. Geen tweede poging. Niemand die de straat oversteekt, gewoon niemand die beweegt, ook jij. Een mes in je mond, meer denk ik niet. Ik ken je immers nog niet zo lang. Dus droom dan dat je weer jonger bent. Rokjes tijdloos op mogen waaien. De wanden dun als vloeipapier, je kale kop nog status. Droom dan, want morgen word je 19. Misschien. Maar Garon kent vreemde badgasten. Opgroeiend, regent in eigen woorden. Restant in jeugd op ieder takken. Om later schaduw te kunnen oogsten. Waarvan het licht dat je in kelders vol zonnebloemvelden ontwaarde, had je ergens toch meer verwacht, alsof de Styx bedoeld was om in te zwemmen. Maar ik wilde naar Moermansk, want dat klonk zo mooi. Als een cruiseschip vol olie of staal, het wuiven bij afvaart. En moeder die dacht dat ik de taal al sprak, maar meer dan vloeken was het niet. En rond Texel viel de wind. En nu we toch op Texel zijn voor Jan Wolkers. Beste Jan, in de achtertuin van Anne Frank tref je geen spuugbeestjes en binnenkort ook al geen kastanjes meer. Er wordt een ent geplant, maar dat leest toch te veel als een herdruk, Jan. De natuur wil immers gewoon zijn gang. En nu ik je toch spreek, wanneer gaan we weer garnalen vissen? En de hemel liep onder ons huis. Zoals alles met het sop werd weggegooid, dreven ook onze dromen onder het dorp door naar zee. En oma, die berekenen kon hoe lang het duren zou. Maar de bus naar Delft, nee, want daar ging God niet over. En als laatste, cavia. Ochtend en het hok was leeg. De dood niet veel meer dan volgende week een nieuwe halen. Totdat oma. Gozer Jurgen Smit, geweldig, ik heb genoten. Ja, dan de laatste jongens, weten jullie nog wie het was? Ja, ik weet wie het was. Geef hem een applaus. Uit Den Haag, Roop. Yeah. Baardbeving. Onze familie is keurig. We houden het beschaafd en grijs voor het feng shui van het aura. We worden wedergeboren, zetten de verwarming aan en trekken de knieën op in roze water tussen roze muren op lichaamstemperatuur. We banen ons wegen door vreemde halsen, persen ons tussen matrassen door en kijken een wereld in die nog steeds is als net, maar ja, boren. En wij,
ademen door op de schaal van geboortekanaal. Wij kennen slechts licht en dat wordt nooit kleurig. Natuurlijk evenwicht. Ons voedsel was gezegend, de kippen waren gelukkig, er werd veel gescharreld. In de gouden regen woonden goede geesten, wij offerden soja voor de vruchtbaarheid. We werden iedere dag wat jinniger en janger en toen de maan het wilde, werd mijn moeder zwanger. Voorbij was het met al ons evenwicht, de soja sloeg mijn ouders met een natte klap in het gezicht. Nog een eter, nog een kind erbij, mijn vader schuld, het werd slapen waar je huilt, waar je jint en jankt. Mijn vader hield van Marx en Engels. Amsterdammers, zei mijn vader altijd, als ze met z'n allen waren, en daar kwam het dubbele er nog eens bij. Er gaan 40 Amsterdammers in de vakantiehuis. Ze schuiven uit, ze klappen op, ze schikken in, ze rollen over elkaar heen, ze barbecuen en vergaan ten slotte in het vuur. Er gaan er 60 in de urn die nu naast mijn vader staat en waar vandaan de wachter van dit een zo stille oord hem in nachten van vol Jordaan wel eens wordt schreeuwen: burn, motherfuckers, burn. Stille nostalgie. Geef mij een broodje hengeldroog op bamboe waar geen panda meer aan knaagt. Een club sandwich met uitgestorven soorten waar geen mens ooit meer om vraagt. Laat me aan de dodo denken als ik zit te happen in mijn comfortfood. Laat me tranen over Pedro plengen als mijn bord met vlees met me toeblaft dat het heel erg nodig moet. In mijn Bordeaux zal ik de zachte heuvels lezen door de zon belaagd waar het brui van tieren en Laurence me grotendeels heeft ontmaagd. Maar het drukt me geen herinnering aan dagen van wat zijn we godverdomme eindelijk ontspannen. Dus of je tot de Pyreneeën stil wil blijven kouwen door mijn strot. Vakantie is een diepe stilte om de 2 uur afgewisseld met een pot. Moederdagverrassing. Ze hangt de was op. Op de eerste meters ondergoed zo wit als goed moet zijn. Dan met een flauwe bocht de tuin uit achter de hemden aan. Met de tafellakens door de boomgaard. Tot de boomgrens beddengoed daarna wat niet zo'n haast heeft om te drogen. Zo hangt ze zich naar het einde van het perspectief. Daar waar haar man vandaag aan zichzelf is gaan hangen. Is dat niet lief? Bedankt. Oeh, ja mensen, ik vond het helemaal geweldig. De jury gaat in beraad, hè, dat weten jullie. En dan gaan, als er nog mensen zijn die nog niet gestemd hebben voor de publieksprijs, dan kan dat nog. Ik hoorde dat er nog mensen waren die wilden wachten tot na de tweede ronde. Dus, maar iedereen die al gestemd heeft, mag niet stemmen. Maar jongens, wij gaan luisteren natuurlijk. Nu vooral eerst naar een geweldige band uit Leiden. En Jaap Montagne kennen we natuurlijk allemaal. Want hij heeft hier ook al meerdere keren op het podium gestaan als dichter. Maar vandaag is hij hier met de geweldige, en klap maar mee hoor, band uit Leiden. Dominee van Zanten. Grijs. Ik ben de enige uit Leiden. En je mag ook roken hoor. En de rest, komt uit de Oude Wetering, maar daar heb ik nog nooit iemand van gehoord. Wie heeft er van de Oude Wetering gehoord? Ik! Nou, test heel. Test.
Gaspen. Sjebloem.
dood. Vragen medemensen dat? Nou, ik weet het zeker. Je gaat gegluisterd naar af. Zo gezien en ondergaan. Ver van hier als onbestaan. 1, 2. Zo gezien en ondergaan. Ver van hier naar voren staan. 1, 2. Some fire.